Goedemorgen, het is nog ochtend volgens mij. Het is vandaag maandag en ik ben alweer helemaal ready zoals je ziet. Ik dacht laat ik een keertje de vlog gewoon beginnen als ik er gewoon goed uitzie in plaats van dat ik net mijn bed uit kon rollen. Het is vandaag maandag en mijn dag begon eigenlijk best wel redelijk stom en vervelend. Want mijn moeder moest me eventjes eraan herinneren dat er woensdag en donderdag hier gewerkt wordt in huis. En echt, ik ben daar zo chagrijnig door geworden. Dat ik was zelfs zo chagrijnig dat ik gewoon moest janken ervan. Ik weet niet, dat is dan zo... Dan heb ik zeg maar helemaal bedacht wat ik deze week ga doen. En dan gebeurt dat. En dan weet ik gewoon dat ik niks kan doen. Omdat als die mannen hier in huis werken, ten eerste is het alleen maar lawaai. Ten tweede, ik kan gewoon niks doen dan. Dus nou, ik ben echt... Ik was echt super chagrijnig morgen. Ik kan niet eens meer praten. Ik was echt super chagrijnig vanmorgen. Dus daarom ben ik ook nu pas begonnen met vloggen. Want ik dacht, ja, ik ga nu niet met mijn chagrijnige hoofd op de vlog, weet je wel. Dat is ook een beetje stom. En er is nog een probleempje, wat me ook heel chagrijnig heeft gemaakt deze ochtend. En dat is dat mijn MacBook, mijn spatie... Kijk, hoor je? Je hoort toch deze toetsen, hoe die werken? En dan mijn spatiebalk. Mijn spatiebalk, die is er dus een beetje mee opgehouden. I don't know why, maar er komt waarschijnlijk gewoon een vuil hieronder. En dat krijg je gewoon niet schoon met dit toetsenbord. Dus nu zit hij helemaal vast. Dus ik wilde gewoon vandaag even ook nog langs de Apple Store. Maar ja, er rijden gewoon geen treinen, want er ligt sneeuw buiten. Heel veel dingen moet je een afspraak voor maken. En alles zit vol. Maar er is ook nog een AMAC in Uitgeest. En daar ga ik dus heen. Want daar kan ik gewoon zonder afspraak terecht. En ik hoop dat ze me gewoon snel kunnen helpen. En dat niet helemaal mijn laptop opgestuurd moet worden. Want daar heb ik echt zo geen zin in. Maar goed, dat zien we wel. En ik hoop natuurlijk ook dat ik er niks voor hoef te betalen. Want daar heb ik echt geen geld voor op dit moment. Dus ik hoop dat ze het gewoon zo hup even schoon kunnen maken. En het weer kan laten doen. Maar ja, I don't know. In ieder geval, ik moet nu heel eventjes een video gaan opnemen. En zo meteen gelijk editen. Want die moet ik vandaag opsturen. Dus... dat ga ik nu even doen. Nou, we zitten in de auto. Want we gaan mijn MacBook eventjes laten nakijken. Voor de spatiebalk. Maar ja. Nu moet mama wel in de sneeuw rijden. Ik durfde niet. Ik dacht, bye. Ik ga echt niet rijden. Ew, fucking eng. En ik had één optie en dat was opsturen. Maar dan zou die binnen een week, binnen anderhalve week of binnen twee weken klaar zijn. En dat kan ik nou net niet hebben. Kijk, een week zou kunnen, maar dat kunnen ze je niet garanderen. Anderhalve week, dan ben ik alweer te laat. Want ik ga namelijk de 21ste op vakantie. En ik heb dan echt mijn MacBook nodig. Dus ik heb nu maar besloten dat ik hem zeg maar gewoon bij me houd. En dat ik gewoon maar... als ik terug ben van vakantie hem ga opsturen. In de hoop dat mijn spatiebalk niet erger gaat worden. Dus pray with me. Ik heb hem echt nodig op vakantie. Omdat ik natuurlijk nog vlogmas doe als ik in Oostenrijk ben. Dus dan moet ik toch echt kunnen editen. Dus ja. Zo, ik ben weer thuis. En ik moet even zeggen dat ik vandaag waarschijnlijk weer echt helemaal niks ga uitvoeren. Morgen wel. Morgen is het echt de bedoeling dat ik of mijn bullet journal ga filmen of gewoon keihard ga oefenen voor concert zaterdag en dat soort dingen. Maar vandaag, als mijn broertje en mijn moeder thuis zijn, dan kan ik gewoon niks doen. Dat zit gewoon in mij. Ik moet dan gewoon alleen thuis zijn en alle ruimte voor mezelf hebben. Maar ja, ik baal er wel van dat ik mijn laptop niet heb kunnen laten maken. Het was gewoon echt een te groot risico, dus ik heb het maar niet gedaan. Maar ja, dat is dan mooi. Even balen. Zo nou even balen, hè? Hij doet het serieus wel weer beter. Nu die hem schoon heeft gespoten. Dus dat is wel chill. Alleen nu moet het nog hopen dat het zo blijft. Maar goed, hoor maar. Hij maakt weer geluid. Dat is al een hele verbetering. Oh mijn god, ik ben zo erg. Ik lig gewoon nu weer in bed en ik kan elk moment in slaap vallen. Het wordt ook al donker buiten, dus ik ben gewoon serieus gewoon al moe. En het is 3:30. Timmy ligt hier ook lekker. Bij mij. Dus dat is gezellig. Je girl is echt flink in slaap gevallen. Er staat hier zo'n fel licht aan. En ho.
Het is zo wit buiten nu. Niet normaal. Ik wil het even laten zien, maar ik denk niet dat jullie heel veel gaan zien. Wacht. Als ik dit nu uit heb, dan zie ik echt niks meer. Ik ga even mijn gewone licht aan, want dit is echt veel te fel. Ik wil dus eigenlijk eventjes de sneeuw buiten laten zien. Alleen dan zien jullie misschien wel waar ik woon. Hoi. Ja, ik heb geen zin om naar beneden te lopen. Maar ik moet even zeggen dat mijn toetsenbord het best wel goed doet hoor, nu. Oké. Hij is wel een beetje los gaan zitten of zo. Heb je al buiten gekeken? Ja, het is echt niet normaal. Nee. Maar hoe gaan we naar sportdingen? Maar laten ze dat nog doorgaan? Ik vind dat wel een beetje gek hoor. Oh, wacht even, het staat hier. Ja, hij is dicht vanavond. Ja, zie je hem al zeggen. Ja, dat zet ze nu op Facebook. Dus we hoeven niet te sporten. Yes! Yes! Het is wel heel mooi buiten trouwens. Ja, oh mijn god. Ik wil eigenlijk straks nog wel even buiten lopen. Ja. Vind ik leuk. Ja, gaan we doen. Nou, oké. Oké, doei. Oké. Zijn er meer mensen die dit doen? Het is echt heel erg, maar soms als ik gewoon hier ben en ik heb geen zin om helemaal naar beneden te lopen of te schreeuwen. Als ik iets wil zeggen, dan bel ik gewoon mijn moeder op. Oh, dit kan toch niet? Wie van jullie doet dit ook? Ben ik echt super benieuwd naar, want ik weet dat echt meerdere mensen dit doen. Zo, hij wil ook gewoon gelijk niet scherp worden, mijn camera. Ja. Ja, ik heb even een ander dekbed op mijn bed gedaan. Nu is het gewoon helemaal wit en ik vind het zo clean eruit zien zo. Eigenlijk moet ik dan ook eventjes gewoon die witte dingen, die bloemetjes dingen weg. Maar ja, ik vind het wel even chill zo. Yes. Ik kreeg net de beste opmerking vanuit beneden en dat is dat ik ga eten. Oh my god, ik heb er zoveel zin in. Want we eten vandaag spaghetti bolognese. Ik weet niet of jullie het kunnen zien, maar de sneeuw is zo dik nu. Niet normaal. Mama en ik gaan even lekker lopen buiten. Nou, vertellen. Nou, niet. Ja. Kijk nou. Hier word je toch gewoon gelukkig van. Timmy. Hier kan je het doen. Nee, ik ga het echt niet doen. Mijn moeder wil dat ik zo'n snowface ga maken. Nou, even niet. Ik ben al ziek. Anders had ik het gedaan. Nee, met Timmy. Timmy is een kopper. Nee, je bent helemaal onscherp. Hij is helemaal in de war door al dat witte licht. Timmy. Kom. Timmy, kom. Wil je naar huis? Timmy vindt het maar niks. Oh, jawel. Timmy, hij zakt gewoon helemaal in. Kom. Hij vindt het niet leuk. Since we've no place to go. Let it snow, let it snow, let it snow. So. Let it snow, let it snow, let it snow. Water. Walter be like. Ja. Dumpert. 2.0. Ja. Ugh. Ja, mond. Beetje koud. Ja. Beetje koud, hè. Ja. Mijn hele camera is beslagen, G. Check dit even. Het is helemaal beslagen. Oké, ik weet eigenlijk ook niet waarom ik zo aan het praten ben. Ik moet even opdrogen, hoor. Is helemaal nat. Oh, nu nog erger. Oeps. Volgens mij is hij nu weer gewoon schoon. Ik moet hem wel even van de oplader doen, want hij is bijna leeg. Oh, ik ben op het punt van de avond aangekomen dat ik dit soort filmpjes aan het kijken ben. Oh. Ik ga toch helemaal stuk. Let op. Doe je al iets? Want het is allemaal nog pril. Het is allemaal nog nieuw, hè? He asked us how many weeks we have a relation, you know? It's now, or never. 3 weeks? Yeah. Mm, 3 weeks, yeah. 3 weeks? Yes, 3 weeks. Oh. The time go fast. The time go fast. So where do you live? I freaking can't
Hoe de fuck kan je zo zijn? Ik ben gewoon echt confused. Ik kom er ook gewoon nooit achter hoe dit een echt persoon kan zijn. Ik ga in ieder geval helemaal stuk. Ik ga dit even afkijken. Waarschijnlijk wordt het alleen nog maar leuker en leuker. Dus zo super stom. Het is 11:30. En nu denk ik me opeens van, ha, ik moet mijn vlog nog afsluiten. En nu moet ik dit nog editen en zo. Maar goed, ik ben wel bijna klaar. Dus op zich is dat niet zo'n probleem. Maar ik had het beter wat eerder kunnen doen. Omdat het ook nog helemaal moet uploaden en zo. Maar oké. Ik ben een beetje rode wangetjes. Maar het komt gewoon omdat ik gewoon... het is gewoon een beetje warm hier of zo. I don't know. Maar oké, in ieder geval. Dit was weer de vlog van vandaag. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Ik ben buiten adem van de trap. Ik hoop natuurlijk dat jullie het leuk vonden. Als je het leuk vond... Nog een keer. Als je het leuk vond, doe dan vooral even een duimpje omhoog. En abonneer natuurlijk even op mij als je dat nog niet hebt gedaan. En ja, dan zie ik jullie hopelijk morgen weer. Doei doeg! 'Tis the season for some